die kan nog een goede lengte zijn. We hebben mij een viertal mensen verslag die van wat er bad is op de plaats hier in Makkingeer. Politie, brandweer, ondergetekende ik dus, slachtofferhulp en een voorzitter van Dwarsbelang, het Sprutsen, Kees Schorter. Het was een hele waardige bijeenkomst. Ik merkte een hele hoop emoties en geschoktheid. Maar het was wat dat betreft een hele goede bijeenkomst. Meestal niet net een soort vragen, eigenlijk helemaal net. Maar ik merkte wel dat de emotie in het dorp grut is hoe wat plak van het op het hier in Makkingeer. Vionnig die wel blikken uit gesprekken naar de tijd met een aantal agrariërs dat die toch wel verbijsterd binnen. Maar ik vraag naar hoe kon dit nou gebeuren, omdat Els niet weet hoe gevaarlijk het is, vooral met dit mooie waar, hoe gevaarlijk die mestsilo's binnen. En dus de verbijstering is grut, maar ik de vraag van hoe is dit nou, hoe kon dit nou gebeuren?